Ja, goedemiddag dames en heren. Mijn naam is Abdurrahim Gheni. Dit is mijn vriend Max van den Berg. Hij komt vandaag bij mij bezoek. Wij praten over de situatie van de Oeigoeren. Hij is heel interessant, de situatie van de Oeigoeren. Hij steunt ook Oeigoeren. Vandaag had hij toespraak over de situatie van de Oeigoeren en van mijn familie tegen China. Ja, ik vind het heel belangrijk om mijn steun te betuigen en ook alle landen op te roepen om meer druk te zetten op China, boycotten. Je kan niet samenwerken met moordenaars. Er worden daar mensen vermoord, er is slavernij op vele gebieden, er is een heropvoedingskamp systeem daar en de Oeigoerse cultuur wordt kapot gemaakt en overheerst door de CCP. Het is de Chinese Communistische Partij. En dit is schandalig. Zelfs producten worden daar gemaakt in slavernij en door ons gekocht. Ik roep op tot boycotten van China. Ik roep op tot druk zetten op China. Stop met de angst voor China. Stop met de angst voor de macht van China. Mensen, kies voor gerechtigheid. Kies voor rechtvaardigheid. Kies voor liefde. Steun deze arme mensen daar in nood. Hij mist zijn familie. Hij heeft 4 jaar lang geen contact kunnen nemen met zijn familie. 19 familieleden. Wij weten niet hoe het met hun is. Of ze nog leven, of ze in een kamp zitten. Dit gebeurt gewoon anno 2021. En vele mensen kijken weg. Vele mensen praten niet over. Vele politiek leiders wereldwijd durven niks tegen China te zeggen. Stop met deze angst en spreek je uit. Want op een dag zul je voor God staan en rekenschap moeten geven voor jouw daden op aarde. Stop de genocide. Stop de heropvoedingskampen. Kom in actie. Help ons op Facebook. Help ons op alle kanalen. En steun alle mensen die lijden. Alsjeblieft. Wij roepen uw goedheid op in actie. Klaar? Ja.